In deze video wil ik jullie een nieuwe plugin laten zien. Deze plugin laat gridbestanden, in dit geval de AHN hoogtekaart, op basis van een indexbestand. De folderstructuur van een AHN dataset bestaat uit geogegevens en productinfo. In productinfo heb je de bladindeling. En deze bladindeling geeft heel Nederland in AHN bladen aan. Vervolgens heb je in de geogegevens een raster. En hierin staan alle rasters met de bijbehorende gridbestanden. Het laden van deze bestanden kan natuurlijk door ze één voor één te laden in MapWindow. Maar het is handiger om het met de plugin te doen. Laten we beginnen met het starten van de plugin. Er komt een knop bij en een menu. We klikken op de menu. In dit scherm kun je de indexfile laden. Hier. Je voegt hem toe en hier zie je al Nederland in vakken verdeeld. Hier moet je even aangeven welk attribuut het bladnummer heeft. Dit bladnummer komt weer overeen met de folder in de rasterstructuur. De minimum grid en maximum grid value zijn voor de kleuren die gebruikt worden. Dit zijn de waardes voor heel Nederland. Als je alleen maar geïnteresseerd bent in het noorden van Nederland, kun je lagere gridwaardes invullen, waardoor je sterkere contrast krijgt in de kleur. Hier heb je de locatie van de gridfile, zoals we net al gezien hebben, onder raster. En dit is dan het indexfield wat gebruikt wordt. Als ik de select knop heb aangevinkt, kan ik een blad aanklikken en voor het vervolgens bijbehorende grid geladen. Het kan ook voor meerdere grids in één keer. Ik kan zelfs de provinciekaart laden. De provincie selecteren, naar de toolbox gaan, een special query doen om de indexvelden te selecteren die in de provincie zitten. Een nieuwe selectie. Dan kan ik de provincies deselecteren. Vervolgens kun je zien dat alle vakken in deze provincie zijn geselecteerd. Dan moet ik nog even één vak selecteren om de plugin te triggeren. En nu worden alle AHN-grids van de provincie Overijssel worden geladen. Nou, het raster uitzet. En ik zoom in. Kan ik de hoogtekaart goed bekijken. Dit was de video van vandaag. Bedankt voor het kijken.